Heel, heel lang geleden was er eens een koning die zo'n mooie dochter had dat als de zon in haar gezicht scheen, iedereen dacht dat er twee zonnetjes waren. De echte en het gouden krullenkopje van het prinsesje. En soms waren er wel drie, want dan speelden ze met een gouden bal die ze telkens in de zonnestralen omhoog gooide en weer opving. Op een dag was ze weer met haar bal aan het spelen vlak bij de grote vijver in de paleistuin. Ze gooide de bal heel hoog op en ving hem dan weer. Een zwarte kraai zat op een boomtak naar haar te kijken en kraste opeens. Prinsesje met je gouden haren, wat maakt je daar toch veel gebaren? Het helpt je niets, je bal blijft laag. Ik vlieg toch hoger op mijn veren laag. Dat is niet waar. Ik kan veel hoger gooien dan jij vliegen kan. Wacht maar. 1, 2, 3. De bal ging heel hoog de lucht in. Maar het prinsesje had niet goed opgelet. En met een boog viel de bal in de grote vijver van de paleistuin. Plons, zei het water. En slokte de bal op. De kraai moest geweldig lachen. Zo beduust stond het prinsesje te kijken. Oh, wat dom. Je bal is weg. Geloof toch maar wat ik je zeg. Als je een bal echt hoog wil gooien, moet je hem eerst met veren tooien. Mijn bal is weg. Mijn mooie gouden bal. Nu kan ik nooit meer spelen. En zal me steeds vervelen. Oh, wat had ons prinsesje een verdriet. Ze begon steeds harder te huilen. Zo hard dat ze bijna niet de stem hoorde die zei... Kwaak, wat is er toch gebeurd? Je huilt zo hard dat een steen ervan zou smelten. Kwaak, kwaak. Nou, dat laatste hoorde het prinsesje. Ze keek op en zag een grote, dikke kikker op de rand van de vijver zitten. Ach, kikker, ik huil zo omdat mijn gouden bal in het water is gevallen. Toen ik hem hoger wilde gooien dan een kraai kan vliegen. Misschien kan ik je helpen, kwaak. Want ik kan dieper duiken dan een kraai kan vliegen. Maar wat krijg ik van je als ik je bal naar boven breng, kwaak? Alles wat ik maar heb. Mijn mooiste jurk. Mijn armband. Zelfs mijn kroontje mag je hebben. Dat wil ik allemaal niet hebben. Het enige wat ik wil, is jouw vriendje worden, kwaak. Ik wil samen met je spelen, samen met je eten en samen met je slapen. Oh, dat is goed hoor. Als ik mijn bal maar van je krijg, dan mag jij mijn vriendje worden. Dat zei ze wel, maar ze meende er niks van. Ze dacht, die lelijke, dikke kikker blijft toch wel in de vijver zitten. De kikker nam een duik. Plons, zei het water. Even was het stil. Alleen de vogeltjes kon je horen fluiten. Toen kwam de kikker weer boven water met in zijn bek de gouden bal. Het prinsesje was zo blij dat ze niets kon zeggen. Ze pakte de bal uit de bek van de kikker en rende naar het paleis. De kikker riep... Kwaak, kwaak, kwaak. Waar blijft nu mijn beloning? Ik wil naar het paleis van de koning. Maar niemand gaf antwoord. Het prinsesje rende naar haar kamer, legde de gouden bal in een mandje, waste haar handjes en ging naar de eetzaal waar de koning en de koningin al op haar zaten te wachten. Eet smakelijk, lieve vrouw. Eet smakelijk, lieve dochter. De kok heeft vandaag zijn best gedaan. We eten gestoofde kikkerbilletjes in wijnsaus. Nauwelijks had de koning dat gezegd. Of ze hoorde een vreemd geluid. Het was net of iemand met een natte dweil op de grond sloeg. Wat hoor ik toch voor een geluid? Het lijkt wel of iemand de marmeren trappen dweilt. De koning, de koningin en het prinsesje luisterden heel aandachtig en hoorden... Het geluid kwam steeds dichterbij. Toen werd er op de deur geklopt. De koning zei... Wie klopt daar op de poort? Wie is het die ons stoort? En dat nog onder het eten? Dochter, doe open. Ik wil het weten. Het prinsesje stond op
deed de deur open en tot haar grote schrik kwam de kikker binnengewipt. Kwaak, kwaak, ik ben jouw vriendje. Ik kom hier om te eten. Je bent mij, hoop ik, niet vergeten. De prinses schrok geweldig. Dit had ze nooit verwacht. Ze smeet de deur dicht. Maar de kikker was al binnen. Sprong naar de tafel, op een stoel, boven op het tafellaken, vlak naast het bordje van de prinses, en zei... Kwaak, ik mag van haar bordje eten als een vriend. Ik heb het echt verdiend. Wat heb je dan voor haar gedaan? Ben je voor haar door het vuur gegaan? Niet door het vuur, maar door het water. Kwaak, ik heb haar gouden bal weer opgedoken. En toen hebben wij iets afgesproken. Vertel eens, kind. Wat heb je hem beloofd? Nou, ik heb beloofd dat hij mijn vriendje mocht worden als ik mijn bal terugkreeg. Dat hij samen met me mocht spelen, samen met me eten en samen met me slapen. Wat jij beloofd hebt, dat moet je altijd doen. Laat hem van jouw bordje eten. De prinses griezelde zo van de kikker die zijn buikje geen hap meer door haar keel kon krijgen. En nog rammelde van de honger toen de kikker zei... Zo, dat heeft gesmaakt. Ik ben moe van al dat eten en wil nu samen met je slapen zoals je hebt beloofd. Nee, nooit. Je bent veel te nat en veel te koud om in mijn warme bedje te slapen. Maar de koning zei opnieuw... Wat je beloofd hebt, moet je altijd nakomen. Leg hem in je bedje. Met angst en beven pakte ze de kikker met twee vingers beet, hield hem ver van zich af en bracht hem naar haar slaapkamertje. Daar gooide ze hem in de verste hoek en ging zelf gauw in haar bedje liggen en trok de dekens over haar hoofd. Maar de kikker sprong op haar bedje en zei... Doe wat je hebt beloofd, kwaak. Ik wil even lekker warm slapen als jij. Toen werd het prinsesje zo kwaad dat ze de kikker beetpakte en riep... Ik zal je leren, vieze kikker! Slaap jij maar tegen de muur! En ze gooide de kikker met al haar kracht tegen de muur. Maar wat gebeurde er toen? De kikker veranderde in een... Het prinsesje stond net zo beduusd te kijken als toen haar bal in de vijver verdween. Ze zei zelfs geen o en bleef maar naar die mooie prins staren. Hij werd er bijna verlegen van. Toen zei hij... Een boze heks had mij betoverd en in een kikker veranderd. En de betovering kon alleen verbroken worden door een echte prinses. En dat is nu gebeurd. Ik ben je erg dankbaar en wil graag met je trouwen. Mag ik nu je vriendje zijn? Dan neem ik je morgen mee naar mijn vaderland. Nou, dat wilde het prinsesje maar al te graag. En de volgende morgen stond er voor het paleis een prachtige koets met witte paarden die op hun hoofdstel grote witte pluimen hadden. De leidsels waren van gouden kettingjes en op de bok zat trouwe Hein, de dienaar van de jonge prins. Hij was zo bedroefd geweest dat de prins in een kikker veranderd was, dat hij 3 ijzeren banden om zijn hart had laten smeden, omdat het anders zou breken van verdriet. De prins en de prinses stapten in het rijtuig en reden weg. De koning en de koningin stonden hun na te wuiven. Dag, dag, prins. Tot ziens. Tot ziens. Tot ziens. Toen ze even gereden hadden, hoorden ze opeens een gekraak. Wat is er aan de hand, Hein? Breekt er een wiel? Maakt u zich niet ongerust, heer prins. Ik ben zo blij dat de vreugde de ijzeren band om mijn hart doet springen. Je bent een trouwe dienaar, Hein. Nog 2 hoorden de prins en de prinses zo'n vreemd gekraak. Toen waren alle ringen van het hart van Hein gesprongen en kon hij eindelijk rustig ademhalen. De paarden draafden dat het een lust was. En voor het donker begon te worden, kwamen ze in het vaderland van de prins aan, waar ze nog lang en gelukkig leefden, samen met hun trouwe Hein.